Naast mij in de studio van RPLFN is komen zitten Willemijn Onrust. Goedemorgen Willemijn. Goedemorgen. Fijn dat je hier toch wel behoorlijk vroeg op de zondagmorgen bij mij hier in de studio zit. En wij gaan praten over Kijk op Kunst. Dat is een tentoonstelling en die wordt gehouden 20 en 21 april. Maar ik heb even wat vragen voor jou. Ja, wat maakt schilderen voor jou zo bijzonder? Ja, je kan je er eigenlijk heel goed in verliezen. Hè? Ik bedoel, ook al zit je met je hoofd vol met allerlei andere zaken. Ik bedoel, als je eenmaal bezig bent, dan kun je alles loslaten. En, ja, en als het dan ook nog een beetje lukt, ja, dan is dat gewoon een heel prettig gevoel. Want je moet wel talent hebben. Of is er toch wel heel veel te leren door te kijken, denk ik. Hè? Ik denk dat het beide zal zijn, denk ik. Ik denk dat als je er op de een of andere manier geen plezier in hebt, dus niet vaardigheden in hebt of zo. Ja, laat ik zo zeggen, vaardigheden kun je ontwikkelen. Maar het gevoel, ja, bedoel, dat heb je of dat heb je niet. Maar dan stop je er ook mee, lijkt mij. Ik bedoel, als je het leuk vindt, dan ga je erin door. En dan wil je ontwikkelen. En en als dat dan een beetje leuk gevolg hebt, dan gaat dat verder. En dat ontwikkelen, hoe gaat dat? Ga je dan op les of lees je er veel over? Nou, kijk, we zitten natuurlijk dan met een groep. En het geldt voor allemaal natuurlijk op een andere manier. Voor mezelf is het inderdaad dat ik in mijn jeugd altijd heel veel getekend heb. En ook een hele goede lerares toen de tijd gehad heb. Die eigenlijk ook aangaf dat ik naar de kunstacademie moest. Maar thuis was dat toen nul down. Dus dat is niet gebeurd. Jaren niks meer aan gedaan. En nou ja, zeg maar een 12 jaar geleden heb ik het dan weer opgepakt. En in deze groep dan, die Kijk op Kunst. Eigenlijk een groep die eigenlijk rond Leo Bosboom dus zeg maar zich ontwikkelt. Ja, want je maakt dus deel uit die groep. En ik zie hier een foto van allemaal. Nou, er zijn mensen boven de 50. Ja, klopt. Ik moet eerlijk zeggen dat ik inderdaad zelf de jongste ben. En het zijn eigenlijk allemaal naar Leo uitgezonderd. Die heeft volgens mij ook zijn hele leven getekend. Buiten alle andere dingen die hij gedaan heeft. Want die is gewoon heel veelzijdig. En de rest is inderdaad eigenlijk toch wel op latere leeftijd. Pensioengerechtigde leeftijd of hoe dan ook. We hebben er twee bij bijvoorbeeld die uit het schildersvak vandaan komen. Bedoelt de deuren schilderen bedoel je? Ja, in principe wel. Ja. Maar op de een of andere manier moet je toch een vaste hand voor hebben. Ik weet wel, Gert die heeft geloof ik lettertekenen en dat soort dingen ook gedaan. Dus dat zijn ook inderdaad hele precieze mannen. Die dus echt heel klein kunnen werken en zo. En heel precies heb ik het geduld niet voor hoor. Ik bedoel, ik ben een hele andere schilder. Jij kwakt het zo op het doek? Of? Nou, dat ook weer niet. Maar ik wijk wel af van de anderen. Dat moet ik zeggen. Dat is de andere die is toch richting Haagse school, Bergse school, een beetje zo dat. Hè? Dus echt ook veel landschapwerk. En, zo in de twintiger jaren van de 20e eeuw? Zo? Is dat de Haagse school? Ja, nou ja, in ieder geval dus een echt de wat oudere meesters, zeg maar, ook wel. En natuur enzovoort. Ook Riet bijvoorbeeld, die komt uit het boerenbedrijf. Die is een meester in koeien schilderen bijvoorbeeld. Dat is Riet Hoogland? Ja, Riet Hoogland. En het allemaal aanverwante dingen die met de boerderij te maken hebben. Daar is ze gewoon heel goed in. Dus jullie zijn heel divers? Ja, inderdaad. En we leren van elkaar. Dat is ook het leuke. Omdat we zo divers zijn. Want er zit niet iemand bij die, die onderwijs, die leraar nou, is. Nou, in principe is dat wel begonnen met Leo. Dat is echt de meester, zeg maar. Want vooral omdat hij dus echt al heel veel ervaring heeft en heel lang. Ik bedoel, die is ook mede oprichter van de kunstkring onder andere. Maar die tekent echt zijn leven lang. Hij is ook heel goed een pen tekenen bijvoorbeeld. Maar ja, door de tijd heen, omdat we toch allemaal, ik wil niet mezelf de borst knoppen, maar we zijn eigenlijk allemaal niet slecht, laat ik zo zeggen. Ik zeg niet dat we allemaal steen goed zijn, maar we zijn zeker niet slecht. Dus het is best heel goed om aan te zien. En dan krijg je toch op een gegeven moment, ook omdat je van elkaar leert, dat je dus het met elkaar doet. Ja. Dus Leo begeleidt wel,
Maar hij schildert zelf ook gewoon als hij bij ons is, zeg maar. Want één middag in de week komen we bij elkaar. En dan schildert ieder voor zich. En waar komen jullie bij elkaar? In het gebouwtje van de badkuip wordt het dan in de volksmond genoemd. Het FCJV-gebouw, zeg maar. Dat is op de Boerendijk. Het is een verenigingsgebouwtje of iets dergelijks. En daar zitten jullie lekker te tekenen? Ja, één keer in de week op donderdagmiddag. Dan komen we daar. Dus we doen het thuis natuurlijk ook. Maar het geeft natuurlijk toch best wel inspiratie ook als je met elkaar bezig bent. Dat is, ja, dat is heel leuk om te horen. Wij gaan even naar muziek luisteren. Dan kom ik zo bij je terug en dan gaan we het eens even hebben over 20 en 21 april. This can't be love, because I feel so well to look in your eyes. Nat King Cole met This Ain't Be Love. Nou, dat is toch een prachtige opname uit de jaren 60, misschien nog wel eind jaren 50. Ik ben in gesprek met Willemijn Onrust en we gaan het hebben over de tentoonstelling op 20 en 21 april. En heet de groep nou Kijk op Kunst of heet de tentoonstelling Kijk op Kunst? Nee, de groep ooit lang geleden inderdaad, zeg maar, je moest de naam bedenken. Dus toen is het inderdaad Kijk op Kunst geworden. En we hebben de K van Kijk is met een grote letter. Ja. En Kunst, we wilden niet te overdreven zijn, wat bescheidener. Dus met een kleine letter, dus zeg maar. Maar goed, we pretenderen dus wel dat we een soort kunst maken. Maar laten we bescheiden houden met een kleine K. Dus Oké, nou, ik ben heel benieuwd. Het is dus op 20 en 21 april. En de mensen, de kunstenaars, dat mag ik toch wel zeggen. Ja hoor. De kunstenaars, dat is Leo Borsboom. Nou, daar heb je het al even over gehad. Is dat een beetje de gangmaker? Dat is onze begeleider. Dat is, we zijn een groep om Leo heen. Leo doet net zo hard mee. Ook exposeren dus. En Riet Hoogland, vooral koeienschilderijen? Ja, nou ja, goed. Niet alleen koeien natuurlijk, maar allerlei dingen die met een boerderij te maken hebben, zeg maar. En het landschap, zeg maar. Dus wat dat betreft is onze raad, want wat misschien ook nog te sprake komt. Daar ga ik ook nog over vragen. Ja, klopt. Is voor haar zeg maar kat en bakkie. En Joop Spies, wat maakt hij? Joop Spies, die komt, hij is technisch tekenaar geweest. Trouwens, volgens mij doet hij het nog steeds. Dus ook een hele vaste hand en heel precies. Dus die maakt ook inderdaad, wat ik al zei, een beetje dus zeg maar het oude meesters en natuur. Maar ook stillevens en eigenlijk van alles wat ook. Dan hebben we Gerard Vermeij. Vermeij, ja, dat klinkt erg schilderig, hè? Ja, nou die inderdaad, die ook heel erg precies en ook heel mooie dingen maakt hij ook. Vaak gedetailleerd dan? Okay. Ja, en dat, hij is bijvoorbeeld ook weer een meester in aquarel bijvoorbeeld ook. Want dat is ook het punt, hè? Je hebt natuurlijk allerlei technieken. Ja. En Leo bijvoorbeeld, die is vooral olieverf en pentekenen. En Gerard is weer aquarel, maar dat neemt niet weg dat we ook niet andere dingen, dus zeg maar andere technieken, zeg maar doen. Dus dat leren we dan ook weer van elkaar. En in acryl wordt daar ook nog geverfd? Ja, dat doen we allemaal. Geschilderd, maar dat moet ik zeggen. Ja, nou, dat is ik zelf inderdaad is het meeste mijn ding, inderdaad. Dat ik olieverf en pastel en pentekenen zo doe ik ook wel, maar gewoon acryl, dat bevalt me het beste. Kan ik met vrij stevige kleuren en paletmes, de manier waarop ik werk dus, mee aan de gang. En als ik datzelfde met olieverf zou doen, dan duurt het zo lang voor het droog is. Dan moet ik weken wachten onderhand voor ik verder kan. Dus met acryl kan je gewoon lekker weer opzetten. Dat droogt gewoon sneller. Het is en het eindresultaat, het gebeurt regelmatig dat men denkt dat het olie is. Maar dan, het zijn gewoon de moderne technieken. Waarom zouden ze niet gebruiken dan? Ja, dat moet je gewoon allemaal doen. Hè? En Gert Wijman, hebben we het daarover gehad? Die hebben we nog niet. Ja, die komt ook inderdaad uit het schildersvak, zeg maar. En dat is ook zo'n Pietje precies. Die kan zulke mooie natuur schilderingen en tekeningen maken. Vogeltjes en zo. Nou, of ze van het papier afkruipen, zeg maar. Dat is echt geweldig. Wij zijn allemaal enthousiast geworden en we wilden graag naartoe. Nou, dat is van, 20 april. Dat is zaterdag 20 april. Ja. Ja, en zondag 21 april. En dat begint 's morgens al om 11 uur. Ja, klopt. En dat is tot 5 uur. En dat is in de
Ja, Badkuip? Ja, het FCJV-gebouw. In de volksmond heet het inderdaad de Badkuip. En dat is volgens mij naar het veld wat ernaast ligt of zo. Het ligt op de hoek van de Boerendijk en Waardse Dijk, geloof ik, of zo. Dat, Hoge Rijndijk. Of Hoge Rijndijk. Krijg ik in mijn oren gefluisterd. Ja, oké. Okay. Nou, in ieder geval, het ligt op de hoek, zeg maar. Dus dat, En dan kunnen mensen bekijken. En is het nou moeilijk om, want jullie schilderen graag, om een aantal werken uit te kiezen voor die expositie? Nou, dat is niet moeilijk, omdat we hebben ieder jaar aan het eind van ons seizoen houden we dus zo'n expositie. En het zijn gewoon onze nieuwe werken van dat jaar. Dus het is ieder jaar gewoon weer nieuwe dingen die ze zien. Oh ja, dus maakt er misschien 10 of 12 per persoon? Zou mogelijk zijn. Ik bedoel, de mannen die... Die zijn vaak wat vooral Gert en Gerard, die maken vaak heel veel en dan maken ze een keuze. En anderen maken wat minder en die hebben dan een kleinere keuze. Maar gewoon gemiddeld, zelf zal ik er 5, 6 hebben hangen, behalve dan de bewuste raadwand. Ja, en die raadwand. Ja, dat is... Daar gaan we het over hebben. Want ieder jaar hebben jullie de raadwand. Ja, het is ooit een keer gewoon voor de grap ontstaan. Om een themawand te maken. Met van ons allemaal 2 werken. Zonder dat we ze gesigneerd hebben. zodat het bezoek iets te doen hebben. Want we hebben dan papieren waar dan de bewuste schilderijen zonder naam erbij staan. En men kan dus raden van welk schilderij hoort bij welke kunstenaar. En van elke kunstenaar is er 1 schilderij? 2. Oh, 2. Dat maakt het dus wat moeilijker. Dat maakt het moeilijker. En de mensen gaan dan met een potloodje en een papiertje. Hè? Ja, er liggen lijsten waar dan inderdaad dan die schilderijen op staan. En waar man dan de naam bij kan schrijven. En dat wordt dan in een doos gestopt. En wanneer wordt dat bekendgemaakt? De bedoeling is dat ze hun e-mailadres of telefoon erop schrijven. En als er toevallig iemand is die alles goed hebt. En het blijkt best moeilijk te zijn. Dan krijgen ze een fles wijn of zo. Of een aardigheidje. Oh, er zit wel iets aan. Nou, dat is heel leuk. Dat doen we meestal wel inderdaad. Dus we zorgen dan dat daar terecht komt. Ja. Zijn er ook schilderijen en tekeningen over Woerden te zien? Nou, dat is juist dit jaar dan de bewuste raadwand. Omdat het zo'n succes was. Want eerst was het gewoon als 1 keer. Maar men vond het zo leuk. Dus dat we het eigenlijk als een soort traditie zijn gaan doen. Ja. Dus ieder jaar bedenken we nieuw onderwerp. En toevallig dit jaar Woerden en omgeving. Nou, er is zoveel te zien, hè, in Woerden. Daarom. Maar het is ook zo, ik heb een aantal jaar geleden ook wel eens wat geschilderd. En bij mijn eerste schildersles, toen zei de leraar ook van, je moet kijken, je moet ook anders kijken. He, want je moet ook vaak perspectief tekenen. Mm-hmm. Dus ga eens voor een huis staan of ga eens voor een boom staan. Ga de zon, als de zon opkomt of ondergaat, je gaat anders kijken. Ja, dat is waar. Ja. Dus wijsneus, denk Kees. Je gaat anders kijken. En ik weet wel dat ik de zon niet goed onder zag gaan bij mij thuis. Dus dan ben ik met mijn hond gaan lopen helemaal aan het eind van Woerden. Ik denk, zo zie ik hem mooi. En toen, ik ben zelf wel iemand die de werkelijkheid graag loslaat, hoor. Die het soms een beetje mooier maakt dan dat het is. Wat dat maar dan betreft. Ben je alweer wat verder. Nou ja, ik weet niet of dat verder is, maar dat vind ik zelf leuk. Gewoon, weet je. Ja. De anderen die zijn wel zo dat ze het echt schilderen zoals het ook is. Maar daar ben ik zelf wat afwijkend in. Nou, je hebt ons nieuwsgierig gemaakt. De mensen kunnen dus komen kijken op zaterdag 20 en zondag 21 april. Het begint om 11 uur tot 5 uur. Het is in de Badkuip. En dat is aan de Boerendijk. Mm-hmm. Ben ik nog iets vergeten, Willemijn? Nou ja, je kan sowieso zeggen dat iedereen die het leuk vindt van harte welkom is. En als de gelegenheid er is, dan schenken we graag een kop thee of een kop koffie. En dat is over het algemeen gratis. Als men ook nog wat anders wil drinken, kan dat ook. Daar is dan een kleine vergoeding voor nodig. Want we moeten ook ergens vandaan komen. Ja, dat snap ik. Maar het is eigenlijk gewoon een hele eenvoudige ruimte. Maar we kleden het op een dusdanige manier aan dat de praktijk is dat men het gewoon heel gezellig vindt. Ongedwongen sfeer en hoop te zien. Maar ook mensen ontmoeten. Dus het is gewoon sowieso leuk. En vandaar dat het eigenlijk toch behoorlijk druk bezocht wordt. Ja, want je had het over 200 bezoekers, heb ik ergens gelezen. Klopt. In 2 dagen. Dat is behoorlijk. We turven inderdaad, omdat we dat toch wel interessant vinden natuurlijk om te weten. En het gaat in golfbewegingen. Soms is het even rustig. En dan loopt het weer helemaal vol. Maar over de 2 dagen verdeeld zitten we toch meestal zo rond de 200 man. En dat is niet slecht, zou ik zeggen. Dat is zeker niet slecht. En de
doeken, kunnen die ook verkocht worden? Als iemand zegt dat is een prachtig doek. In principe is dat mogelijk, ja. We zijn er altijd allemaal op die twee dagen. Dus dat is ook wel een voordeel. Dan kan daar gewoon naar geïnformeerd worden. Dus dat kan. Dus. Nou, heel veel informatie hè, over Kijk op Kunst. Zaterdag 20 en zondag 21 april. Nou, komt u allemaal kijken, want die 200, daar gaan ze misschien ook nog eens een keer overheen. Dank je, Willemijn Onrust, voor dit gesprek. En heel veel succes. Graag gedaan.